Het stafcollectief van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur heeft vandaag uit ontevredenheid het werk voor enkele uren neergelegd. De werkgroep is ontevreden over het feit dat onderdirecteur Muriel Hoepel wordt ontheven uit haar functie. Daarnaast is men ook niet te spreken over de houding van onderwijsminister Lilian Ferrier. De stafleden vinden namelijk dat de bewindsvrouw rancuneus en onbeleefd is. Er is naar hun zeggen geen goede communicatie tussen hun en de minister. Het collectief vindt dat er geen reden is om de onderdirecteur te ontheffen. Waarom is voor ons belangrijk? Niet dat we de minister naar huis willen sturen, maar het waarom van de zaak is belangrijk. En dat krijgen we niet. En dat willen we weten. Waarom zo'n OD, een staffunctionaris, naar huis gestuurd moet worden. Want morgen kan het ik zelf als persoon zijn, of mevrouw Brandenstein. Maar goed, en daarom zijn we als stafcollectief bijeenkomen en vandaar dit gesprek met meneer de ondervoorzitter. De minister heeft vanaf het begin het gezag van notabele binnen het ministerie gedesavoueerd. Ik weet niet of de minister kaas heeft vergeten van management, maar zo ga je niet om met leden. Zo ga je niet om met je werkgroepen, de mensen binnen het ministerie. Als je vindt dat mensen niet goed functioneren, dan heb je dat dien je als leidinggevende functioneringsgesprekken te voeren met je mensen. We gaan mensen respectvol behandelen. Het moet duidelijk zijn, je mag niet persoonlijk bezig zijn. Dat geeft aan dat je niet professioneel bent. Het moment dat je op zo'n tour gaat, geeft dat aan dat je ondeskundig bent. Hugo Blanker, voorzitter van de Confederatie van Organisaties voor Landsdienarenkol, waaronder het stafcollectief valt, zegt dat er geruime tijd een onwerkbare situatie heerst op het ministerie. Volgens hem zal het actiemodel voortduren totdat er verandering komt. Van het ministerie is er een onwerkbare situatie ontstaan. Als u eerder was, heeft u gehoord misschien dat u dat slechts andere mensen kan vragen. Mensen, diensthoofden, leidinggevenden, die worden gebypassed en de minister geeft instructies aan bevriende, ondergeschikte, of nou, ik mag dat zo niet zeggen, maar u begrijpt me wel. Laat me het voor het gemak dat zo zeggen. Mensen die onder de dienst vallen, die krijgen instructies van de minister, de leidinggever, die worden gebypassed. En wat gaat er nu gebeuren? Morgen gaan we hier komen met de anderen. Vandaag hadden we hier alleen de stafmensen voornamelijk en natuurlijk hier en daar een andere nieuwsgierige medewerker van het ministerie. Maar morgen zijn we hier met de stafmedewerkers van de andere onderdirectoraten. Het kan niet dat je van huis komt. Je hebt niets gedaan. Kijk, als minister zou aantonen van meneer Blanker, ik ga je ontheffen, want je hebt een kromme broek of weet ik veel wat. Dan zeggen we van oké, okay, die reden is maar ze heeft wat gezegd, maar die minister komt en ze, je hoort gewoon dat ze wil ontheffen. En als kijk, we zijn consequent. Kolvoorzitter Hugo Blanker vandaag tijdens het protest van het stafcollectief op het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. De medewerkers van dit departement zijn ontevreden over de ontheffing van onderdirecteur Muriel Hoepel. Het is onze nieuwsdienst niet gelukt minister Ferrier persoonlijk of telefonisch te spreken. Ze liet echter via haar secretariaat weten dat ze spoedig met een perscommuniqué komt.